Suriname moet proberen minder te klagen en meer te bidden. Zo klinkt het advies van de interkerkelijke gebedsbeweging die alle gelovigen oproept om voor land en volk te bidden. De organisatie heeft vanmorgen een persconferentie belegd om in het bijzonder de christenen bewust te maken van het belang van gebed. Volgens Jacob Dilman, predikant bij de Bron van de Roepende, staat het in de Bijbel dat gelovigen niet moeten klagen, maar dat zij in God moeten vertrouwen. We gaan onderdeel van het klagen van God tegen de christenen, we moeten niet klagen. En willen christenen klagen zo voor, dus dadelijk in zijn naam, en even voor een change, geen christenen meer, maar klakenburg. Omdat we klagen, terwijl dat woord in roepen, dat kunnen we klagen. En dat, we lezen van de Bijbel gedeelte naar UNO, en dat is Numeri hoofdstuk 11, vers 1 en 2. En dat we gaan naar Numeri hoofdstuk 21, vers 4 tot en met 6. Misschien. Nummer 11, 1, 2. Toen het volk aan het klagen was, kwam het kwaad in de ogen des Heren. Was het kwaad in de ogen des Heren. De Heere hoorde het en zijn toren ontstak. Waarop het vuur des Heren onder hen ontbrandde en aan de rand van de legerplaats woedde. Toen kermde het volk tot Mozes en Mozes bad tot de Heere. Daarop doofde het vuur. Volgens Patrick Neral, predikant van de gemeente Gods Chosen One, is de interkerkelijke gebedsbeweging ongeveer 8 jaar geleden gestart. Neral gaat in op het doel van deze persconferentie. Wat de samenleving moet meenemen in dit alles, als we dit alles op een rijtje zetten, mijn boodschap is dat Suriname tot bekering komt. Dat is mijn boodschap voor alle mensen in Suriname. Ik ben predikant en ik predik de Bijbel. En in de Bijbel staat geschreven dat ik het evangelie moet geven dat mensen tot bekering komen. En dus mijn boodschap voor de totale natie, stoppen met klagen en bekeer je leven tot Christus Jezus. Dat is mijn boodschap voor heel Suriname. De interkerkelijke gebedsbeweging heeft landelijk al 4 diensten gehouden. Deze diensten zullen worden voortgezet in Brokopondo en Wanica. Het streven is om het volgend jaar alle 10 districten na te lopen met de gebedsbeweging.